Voor mij is het Limburggevoel echt de Limburgse vlaai. Al dat goed? Wat is het Limburggevoel in één woord? Gezelligheid. Gastvrijheid. Samenhorigheid. Verrassend misschien. Oh mijn god. Voor mij is het Limburggevoel warmte. Levendig. Lekker eten en drinken. Dat is niet één woord, hè. Voor mij is het Limburggevoel die goed voelen. Visstijl. Wat is uw favoriete plek in Limburg? Ja, alles eigenlijk. Hè. Nieuw kunstwerk aan de Maas. Arboretum en Bokrijk. De Lommelse. Sahara. Dat zijn de restaurants, hè. Mijn favoriete plek zijn de bossen rond de Gils. Ik dacht dat het Maasmechelen Village was. Wat wens je onze toeristische partners toe? Vooral een goede gezondheid en heel veel plezier. Veel zon en liefde. Een mooi, succesvol extra veel gasten. Goed weer om op terrasjes te zitten, om te gaan fietsen. Dat ze heel veel gasten mogen ontvangen dankzij een Limburgse gastvrijheid. Wij zijn er klaar voor. Een jaar vol frisse ideeën, samenwerking en fijne ontmoetingen. Maar vooral voor nu warme feestdagen en tot in 2026. Fijne feesten! Ja, dat is wel veel, hè? Ja, maar dan is het plat. Daar staat niet veel op, hè.